En hier is hij dan weer, de nieuwe De Straat. Ja, en we gaan het vandaag hebben over stinken uit je melach. Dus, oftewel, stinken uit je bek. Zou je dat durven vragen of tegen mensen durven zeggen van... Goed mevrouw, u stinkt heel erg uit uw mond. Ik denk dat ik het niet zou durven, maar we gaan het vragen op de markt. Zou u het durven zeggen, bijvoorbeeld tegen mij of tegen een onbekende... Dat, of tegen mijn kajak en ook, dat die uit zijn bek stinkt? Dat zou ik wel durven zeggen, ja. Ja hoor. Ja? Enkel tegen elkaar of ook tegen een vreemde? Ook zeggen. Tegen een vreemde zeggen, ja. Hoe zou je dat zeggen? Nou, je mag wel wat aan je adem doen. Nou, inderdaad, ja. Helemaal niet het idee van of ze zijn beledigd misschien, of ik durf het niet te zeggen. Nee, ja, maar misschien hebben ze het zelf niet in de gaten. En je kan het beter zeggen als dat iedereen zoiets hebt van nou... Dus u zou ook niet beledigd zijn als ik bijvoorbeeld zeg, nee, van... Bijvoorbeeld. Ja, noem maar een voorbeeld. Ja, ik vind het leuk, maar je stinkt wel uit je mond. Doe wat. Nee, maar wij spreken. Ben je dan beledigd? Nee, dan ben ik niet beledigd. Nee, want dan denk ik... Moet ik wat aan doen? Nee, wat goed! Ja. Nou, ik heb zelf een beetje, ik zal dat bij wijze van spreken als u zou raken, zou ik niet zo gauw zeggen, hé joh, ik durf dat eigenlijk niet. Maar jij bent een aangenaar natuurlijk. Aangenees. Ja, wij komen uit Westland, wij zijn wat rechters, recht voor zich. Ja, misschien wel dat soort dingen wel. En u ook gewoon? Ik zijn. Ja, gewoon luchten. Als het iets is, dan is het iets toch zo. Ja, maar ja, meestal zijn ze. Ik zal, als u tegen mij zou zeggen van, hey Henk, je stinkt uit je moe, zou ik toch mijn klote voelen. Ja, dan voel je je wel kloten, maar dan kun je er toch wat aan gaan doen. Wat aan doen. Anders voelden alle andere mensen zich kloten de hele dag. Dat is waar. Waar je mee omgaat. Stink aan mijn bek? Nee. Dankjewel, hè. Fijne dag, hè. Hoi, bedankt, hè. Phew, gelukkig. Zou u het durven te vertellen aan iemand als hij uit zijn mond ruikt? Als het een hele goede bekende is wel, of een hele goede vriend. Het is mij ook wel eens gezegd. Is het u ook wel eens gezegd? Ben je dan beledigd? Nee, want dan ben ik dan blij om dat iemand dat zegt. Maar je moet het wel netjes brengen. En hoe is netjes? Mag ik je wat zeggen? Ja, dat is gewoon... Niet boos worden hoor, maar je ruikt een beetje. Ja, zou je dat durven zeggen? Ja, dat heb ik wel gedaan. Ja? Ja. En ik heb het wat ik zei, verval in herhaling, maar bij mij is het ook gezegd. En toen bleek het uit om kies te komen, dus toen ben ik naar de tandarts gegaan en toen was het over. Dus u bent blij als ze tegen zeggen van, joh, doe het. Ja. Ja, helemaal super. Nou. Vind ik goed om te horen. Maar je ruikt nou lekker. Hey, bedankt hè. Ja, oké. Heel super. Dag dames. Zou u tegen mij bijvoorbeeld of tegen een ander durven zeggen dat die uit zijn bek stinkt? Ja! Oh, dat is moeilijk. Ligt er aan wie? Ligt er aan wie? Leg uit. Hoe dicht bij die persoon is. Dus als... Niet qua ruimte, maar qua... Kenniskring. Maar kenniskring. Dus als een hele goede vriend zou je wel zeggen. Neem even een pepermuntje. Maar gewoon van dat hij uit zijn mondje ruikt. Ja, waarom niet? Nee, gewoon even pepermuntjes beter. Als ik het nou tegen je zou zeggen, het is niet zo, hè? Het is niet zo. Ah, nee. Zou je dan. Nee, maar zou je dan beledigd zijn? Nee, dat denk ik niet. Het ligt ook aan de manier waarop ze het zeggen. Toch? Het is... Ja. Kijk, als je het gewoon zegt van jongens, en je doet een beetje relaxed over, maar als je het echt zo bot zegt, ja dan. Boos. Niet tof. Nee, precies. Dat is niet tof, toch? Dus, maar je zou dus wel zeggen... Ja, wel. Ja, tuurlijk wel. Zou jij het ook zeggen? Nee. Nee. Ik hou lekker mijn mond. Ik loop door. Daar. En ook als het een bekende zou zijn, zeg maar, dat het zout is? Gewoon heel subtiel een kauwgompje aan, denk ik. Of een klik, zo'n menthol sigaretje. Hier, neem een menthol. Ja, dat is ook een manier natuurlijk. Ja, maar in ieder geval helemaal top. Dankjewel dames. Graag gedaan. Oké, en jullie ruiken lekker hoor. Ja, dankjewel. Doeg. Doeg.